Goedemorgen, u kijkt naar het weerbericht van Weerplaza opgesteld op 24 mei. Vandaag zijn de zonnige perioden, maar er trekken ook wel wat wolkenvelden voorbij. Met name in de noordelijke helft van het land. De satellietfoto van vanochtend zien we ook wel die bewolking. En met name ook nog boven de Noordzee veel bewolking. En die komt wel langzaam maar zeker nog richting het zuidoosten. Dat betekent dat we van die wolkenvelden nog niet helemaal af zijn. Toch zal vanmiddag die bewolking vrij dun zijn en breekt de zon steeds vaker door. En dat de bewolking aanwezig is, dat kunnen we ook zien op de raderbeelden. Want in het noorden valt uit die bewolking zelfs hier en daar een heel licht buitje. Het stelt allemaal niet veel voor, maar goed, we zien ze wel op de rader voorbij trekken. Het weerbeeld dan voor vanmiddag. Nou, wolkenvelden en zon, met name in het zuidwesten, is de ruimte voor de zon vanmiddag. En de temperatuur, die loopt op naar zo'n 20 tot 24 graden. Vanochtend ontstaat er nauwelijks wind, vanmiddag wordt de wind matig uit het noordwesten. Vanavond is het dan heel rustig weer. Het is overal droog, er zijn opklaringen en wat wolkenvelden. De temperatuur die ligt zo rond zonsondergang tussen de 15 en de 20 graden. De hoogste temperaturen in het zuiden. En vannacht daalt het kwik dan verder naar zo'n 7 tot 9 graden. Ook dan staat er nauwelijks wind. Morgen loopt de temperatuur alweer wat verder op. Het wordt dan 21 tot 25 graden lokaal in Limburg. Er zijn zonnige perioden, maar vooral in de ochtend zijn er ook wolkenvelden aanwezig. En de dagen erna nou die zien er ronduit zonnig uit. Vrijdag en zaterdag veel zon en hoge temperaturen. In het weekend kan het kwik zelfs in het zuiden de 30 graden bereiken. Dat is tropisch warm. De wind gaat uit het zuidoosten waaien. Op zondag, later op de dag, heel misschien een bui. In het zuiden een onweersbui. De kans op een onweersbui wordt groter op maandag. Het ziet er dan naar uit dat de hitte verdreven wordt. Mijn naam is Raymond Klaassen voor Wipplaza. Ik wens u nog een fijne dag.